Het parlement wil positie bepalen over toekomst Koninkrijk. Alle 4 de fracties in het parlement, MFK, PNP, PAR en MAN-PIN, hebben een openbare vergadering aangevraagd om met de regering van Curaçao te overleggen over haar standpunt ten aanzien van het advies van de Raad van State van oktober vorig jaar dat betrekking heeft op 70 jaar statuut van het Koninkrijk. Met andere woorden, alle fracties willen met de regering van Curaçao overleggen over de visie op het advies dat is gegeven aan de Raad van State. In december vorig jaar werd herdacht dat het 70 jaar geleden was dat op 15 december 1954 het statuut werd ondertekend. Nu willen de statenfracties samen met de regering praten in hoeverre dit statuut nog bijdraagt aan een goede samenwerking binnen het Koninkrijk, of in hoeverre het tegenwerkt, of er iets moet worden veranderd en hoe dan. Allemaal zaken over de toekomst